Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Ik ben weer bij Limburgplant. Ik moet er weer gaan. Dat aanstuurt me iedere keer op uit. Hallo Diana. Goedemiddag Ton. Hoi. Ik kan wat snieplanten. We hebben snieplanten, ja, maar we hebben geen sniebloemen, die verkopen we niet. Wat we wel uiteraard verkopen zijn deze planten als vaste planten. Dus als je die bij in de tuin gaat spoten, kan je eerder jaar fijn inderdaad die bloemen zelf knippen en in de vaas zetten. Wat zijn dat dan voor bloemen? Dit bijvoorbeeld is delphinium, ridderspoor, deze. Dat is allium, sierui. En dat zijn inderdaad planten die we weer als vaste plant verkopen. Dus die komen nog ieder jaar weer bij dicht terug in de tuin. En groeit dat automatisch in de bol? En dat zijn wel bollen deze. Dit zijn gewoon vaste planten. En die groeien ieder jaar die weer omhoog en krijg je weer de prachtigste bloemen. En die kun je dan weer afknippen? Die kan ze gewoon afknippen, ja. Bijvoorbeeld er staan sieruien. Zo. Natuurlijk is het prachtig als je deze in de tuin hebt staan, in de voortuin of de achtertuin of in die border. En ze kan ze ook knippen en in een vaas zetten. Die hou je zich ook best wel lang. Die ruiken een klein beetje wie lavendel, of niet? Ja. Lavendel dan, dat is deze. Och. Dit is lavendel. Als nu langzaam begint er in de bloem te komen, zoals ze is. Ja. En dat is natuurlijk, ja, wat ruikt er nog niet heerlijker als lavendel. Ja, ja, ik rook het al. Ik denk, zullen die planten nu zo ruiken, maar dat is het. Dus ja. Zie dat ik geen groenvingers heb, ik heb er helemaal geen verstand van. Toch, we sturen dan ook wel op uit. Hoe kennen we eigenlijk de lavendel van Diana? Lavendel komt eigenlijk met name in Frankrijk uit de Provence. Daar hebben ze de lavendelvelden. En dat is echt kilometers alleen maar lavendel. En, maar goed, weer stekken het zelf dus ook hier. Dus we stekken ze zelfs hele kleine plantjes en later dan werden ze groter. En dan kunnen ze, wanneer ze goed gegroeid zijn in het putje, kunnen weer ze verkopen. Zullen we eens even gaan kijken of zijn ze dat nu en dan doen? Dat zijn ze nu en doen. We gaan lavendel stekken. Hallo. Ton? Die staan we nu dan op het containerveld en dat is eigenlijk een soort opslagplaats voor ons. En we hebben nu, uiteraard hebben we de 4e generatie hebben we op de wereld gezet. Aha. En die zijn nu momenteel bezig zelf met het stekken van lavendel. De 4e generatie volop aan het werk, wat ben je aan het doen? Ik ben de lavendel in de potjes aan het zetten. En wie doet ze dat? Eerst de turf erin en dan een geitje maken. Het plantje er net niet gaan zijn, dan de turf pakken en zo gelijk met de turf in de grond duwen. Is dat het enige wat ze vandaag doet? Ja, eigenlijk wel. Ja? Hoeveel plantjes maakt ze op een dag? Meestal 2 van zo'n dinger per dag. Oh, dus we hebben ze zich wel goed verdeeld. We hebben altijd iets voor andere dingen te doen. Hè? Ja, dat zeker. Ja, zo hoort zich dat ook. Zo Henry, wat heb je geleerd van die vader? Ja. Was toen hoe en die zoon leren? Heb je die zoon geleerd? Ja, een beetje wel. Hè. Geholpen in de kwekerij, ik heb altijd al met geholpen in de kwekerij. Maar op een gegeven moment moet ik ook eigen plantjes gaan kweken en zelf gaan verkopen. Toen ben ik ook redelijk vroeg begonnen met het lavendelplantjes te kweken. En het sprak hun ook wel aan, dus heb ik dit jaar het stekjes voor hun besteld. Ik zeg ja, dan kan je hier ze stekken en dan mogen ze op het najaar verkopen. Dus die groeien dan een paar maanden hier? Ja. Dus we hebben een paar keer geknipt. Met zo'n mooi bossige vol plantjes weer. En dan moeten ze zelf zuiver rooien, zelf kijken dat ze genoeg water krijgen. Ja, zo dus ze een beetje zo op spelende wijze erbij betrekken dat ze ook het gevoel en toch een beetje langzaam de groene vingers krijgen. Hè. De bekende lavendelvelden kent iedereen natuurlijk van de Provence, hè, waar ze echt hectares achtereen hebt. Maar ja, er wordt van alles van gemaakt, van zeepwas, poeier, shampoo, zeg maar, tot geurkistjes eigenlijk. Hè. Wat heb ik het dan als Limburger gemakkelijk? Gewoon even een Limburgplant op en dan stond ik met een lavendelveld. Ja. Ja, als ik nu zo'n plantje koop, Henry, wat is er eigenlijk leuk aan? Is het alleen de geur? Of? Nou, dat is heel veel eigenlijk. Het is een heel mooi groeis blaadje lavendel. Bloeit heel erg rijk, bloeit ook 2 keer per jaar.
Moest hem eigenlijk in het voorjaar als er bleutje direct daarna afknippen en dan heb er nog een hele mooie nableui op het najaar. En wordt ook heel veel gebruikt met de lavendel is wordt veel bij roze gepakt omdat de geur van de lavendel uit de luis weggooien. Oh, dat helpt de luus weg van de roze weer. Ja. Dus het is een soort van biologische bestrijding, of ja, bestrijding niet, want dan hebben ze de luis erin zitten, maar nu voorkomt ze eigenlijk dat luis erin komt door veel lavendel in de tuin te hebben. Dus het doet eigenlijk 2 dingen voor dich? Ja. Oh, het ruikt fijn. En het bestrijdt dan nog. Hè? Ja, en het ziet er nog leuk uit. Ja, eigenlijk 3 dingen. Ja. Ja, Diana, zijn er nog meer vaste planten? Zeker weten, Ton. Een hele hoop. Boeten die wat we net gezien hebben, zijn er wel zeker, ja, we hebben er ongeveer een 500 die op voorraad staan. Op voorraad 500? Ja. Dat zijn er wel gehad, hè? Ja, dat zijn ze nog niet allemaal, Ton. Er zijn zo gigantisch veel verschillende versies van ieder soort. Dit is bijvoorbeeld een Sint-Geraniums en daar hebben ze ook, ik weet niet wieveel soorten van, maar hoe meer... Ja, want ik ken alleen maar die wat ze op het balkon neerzetten. Toen kennen ze alleen maar de balkongeraniums en die gebruiken ze meestal 1 jaar en dan werden die weggegooid. En het enige wat, dat doen we dus niet, we leveren alleen maar vaste plantje. Een vaste plantje die komt ook ieder jaar weer terug in die moestuin. Ah, zo, dat is het verschil. Ja, dan begrijp ik het. Tussen eenjarige... eenjarige en vaste planten. Ja. Ja, dan bloeien die dan, die planten het hele jaar of je eet dat? Nee, die bloeien niet het hele jaar. Die hebben bepaalde bloeiperiodes. Dus zoals die juni, juli, augustus, september. Sommige mei, juni, juli. Andere weer in februari, maart, augustus, september, oktober. Dus we moesten even kijken in die border van welke plantje we gewoon neerzetten. En dan hebben ze wel gedurende die... Ja, dan heb ik het hele jaar fijn kleur in de fijn kleur in de tuin. Ja. Het is toch niet te geloven, zeg. Goed. Hé Diana, die kom ik bekend voor. Ja, dit is inderdaad wat ze net ook in de vaas nog staan, maar dan in een vaste plantvoering, Ton. Dus dit is ook Ridderspoor. En die zitten zich in de tuin en ieder jaar komen die terug. Dus ieder jaar kan die een vrouw die fijn afknippen en in de vaas zitten. Kijk, dat is nog het voor mij. Ze groeien van alleen. Het kost verder niks meer. Enige betalen en het hele even plezier. En even bij Diana, milieuvriendelijk, hè, want er gooit helemaal niks meer weg. Kijk maar Tom, die weer is nog veel groter. Nog veel groter is zo? Het is toch niet te geloven, zeg. Van zo'n pleintje net heb ik nu al zo'n. Ik zal zeggen, toen de volgende keer bij het programma Aanpoten, dan zien we ons hier weer terug. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.